Muziek DJ mag uit, 20 seconden voor uitzending. Wauw. Dames en heren, applaus voor Harry. Anacotta, Harry, kom even bij je. Want ja, waar zouden we jou allemaal al... Pas op hoor. Ja, waar zouden we jou allemaal al van kunnen kennen? Ik heb 2 jaar geleden... ik moet even op adem komen hoor. Zal ik even een beetje praten nog dan? Even kan je nog even ademen. Jouw bijnaam is ook wel Harry de Robot. En volgens mij kennen we jou van verschillende dansprogramma's. Waar zat je bijvoorbeeld 2 jaar geleden in? Battle on the Dance Floor en daarvoor in Ultimate Dance Battle. En je had vandaag ook tv-opnames, begrijp ik? Klopt. Welk programma is dat? Time to Dance is een nieuw programma. Dat komt binnenkort op RTL 4. Oh. En dat wordt ook heel erg leuk. Ja toch? Oké, te gek man. En dus dat gaan we allemaal kijken. Time to Dance. Hey, dit is wel een specialiteit voor jou, hè? De robot dance. Maar robots worden natuurlijk steeds beter en die gaan steeds vloeiender bewegen. Moet je dan ook je dansen aanpassen? Nou, het ligt er een beetje aan. Iedereen heeft zijn eigen stijl erin. Sommigen zijn heel erg alleen strak. En sommigen gaan wel meer liquid, zeg maar. Maar dat noemen we meer androids. Want android is half human, half robot. Ja. Voel je jezelf wel eens half human, half robot? Iedereen zegt het wel altijd. En het was altijd tegen mij gezegd omdat ik best wel stijf was in mijn lichaam. Omdat ik niet zo lenig ben. En dan voel je het soms wel zo. Maar ja, uiteindelijk is het een part of jezelf geworden. Dus ja, valt er mee. Oké, te gek. Nou, we gaan je straks nog terugzien aan het eind. Geweldig. Dames en heren, nog even een applausje voor Harry. Ja. En welkom ook bij Iepen Up. Welkom ook bij Iepen Up. Ik de meesten tuts. Welkom bij Iepen Up. Als je hem zeggen via Facebook, kun je hem commentaren achterlaten. Dan hebben we daar Jasmine zitten daarachter. Hoi Jasmine. Hoi. Ja, zwaai nog maar een keer. Hoi. Ja. En Jasmine die hoort al je Facebook commentaren in de gaten. En dan kun je hem dus vragen stellen. U kunt vragen stellen, opmerkingen plaatsen. En die nemen wij dan mee in de uitzending. Nemen wij dan mee in de uitsturing. U hoort het al, ik brabbel wat Fries en Nederlands door elkaar. Ik praat het Fries en Nederlands door elkaar. Nou, het is heel simpel. Je mag je praten wat je wil. Het is heel simpel, je mag je praten wat je wil. Maar bent u nu Nederlandstalig en verstaat u geen Fries
En er wordt straks Fries gesproken. Kijk dan iemand aan die er Fries uitziet. Ja? Een beetje hulpeloos misschien, dan helpen ze je vast. Ja? An oorzomek ben je Fries en hij ken je eigenlijk net zo goed Nederlands. Zeg dan even in oor die de Nederlands uitzet en vreeg je dan ook even hoe het zit. Nou, we beginnen doen hoe robots. Er ben je dan heel soort die je stenen van Grut en heel Lieds. Robots in de zwarg, robots in de klasse. Hoe zit het eigenlijk met robots in de arbeidsmarkt en hoe zit het eigenlijk met killer robots? We hebben al je leuke gasten, we hebben allemaal leuke gasten, 3 verschillende onderwerpen, maar we hebben dan wel een hele Liedse tafel, maar we hebben wel een fantastische tafeldame die de hele joen erbij is. Zit echt expert op het gebied van robots. Nieske Vergunst, kom eens naar voren. Applaus voor Nieske. Zo, kom erbij. Pas op, de struikel niet over de battle robot. Ik hoop dat hij uitstaat. Hoi Nieske. Nou, Hi. neem lekker plek. Yes. Ja, Nieske. Jij hebt dit boek geschreven. Ik zal het even ophouden, ook voor de Klopt. mensen thuis. En hier, Hallo Robot. Mag het even doorgegeven worden? Oh ja, zeker. Ja, kijk eens aan. Nieske, wat heb jij? Wat doe jij? Wie ben je? Wat doe je? Wat heb je met robots? Ik werk in het dagelijks leven als wetenschapscommunicator. En daarnaast ben ik schrijver. Ik heb zelf kunstmatige intelligentie gestudeerd. En de grap is dat ik daarmee begon voordat mensen eigenlijk wisten wat dat was. Dat was in 1999. Toen kreeg ik heel vaak de reactie: zeg je nou kunstmatige inseminatie? Juist, ja. Dat is iets anders. Ja. En kunstmatige intelligentie is eigenlijk wat er in het brein van een robot gebeurt. En daar is eigenlijk die passie voor robots uitgekomen. Ja, en waar blijkt dat uit, die passie voor robots bij jou? Hoe kunnen we dat aan jou zien? Ik heb toevallig robot oorbellen ook in vandaag. Ja, De robot sokken. kijk. En ik heb een paar robots uit mijn robotverzameling meegenomen om ook aan jullie te laten Je zien. hebt daadwerkelijk een robotverzameling. Ik heb een robotverzameling thuis staan. En hoe, Ja. dat is ook vanaf ongeveer 1999. Dat is wel inderdaad vrij kort daarna begonnen. Ja, hoeveel heb je er? Ja, ik moet dat altijd nog eens een keer goed tellen. Maar ik denk toch wel 50, 60, 70 Wauw. stuks. Allerlei verschillende soorten. Echt een gehaakte knuffelrobot tot robotjes die ook echt kunnen bewegen. Wat heb je hier meegenomen? Ja, ik heb... Oh, er is er al eentje omgedonderd. Oh, ze zijn niet allemaal even stabiel. Ik heb deze meegenomen, dat is een hele oude. Ik weet niet zeker of Mag ik die hem even echt... ophouden? Ja, dat mag zeker. Ik weet niet zeker of die echt antiek is, maar het is echt zo'n blikken jaren 50 robot. En wat ik daar leuk aan vind, is dat eigenlijk in de jaren 50 had je al heel erg die science fiction. Die ging dan over het jaar 2000 en zo. En toen werd er eigenlijk heel erg veel al nagedacht over die technologie die toen eigenlijk nog lang niet kon. Ik heb ook een metalen R2-D2 meegenomen. Die ken je misschien uit Star Wars. Dit is een bouwplaatje, dat komt uit Japan. En in Japan zijn ze sowieso helemaal weg van robots. Veel meer nog dan hier. En ik heb gewoon 2 kleintjes, een sleutelhanger en dit is een 3D geprint robotje meegenomen. En dit is een houten robot, volgens mij gewoon van de HEMA. Dat vind ik heel grappig, dat ook gewoon dat soort winkels nu HEMA verkocht robot kerstballen afgelopen jaar. Nou, dat vind ik gewoon heel erg grappig. Dat dus die robotpassie lijkt wel alsof dat inmiddels een beetje door de rest van de wereld ook misschien wel wordt overgenomen. Eindelijk ben je geen Precies. eenzame nerd meer met een sneuwe verzameling. Wordt iedereen een beetje nerd. Ja, fantastisch. Hey, en Nieske, jij zegt, ik ben dagelijks mee bezig met techniek. Robots hebben en kunstmatige intelligentie hebben mijn speciale aandacht. Ik wil even 2 filmpjes aan je laten zien over, robots. Het zijn vrij recente filmpjes van vorige maand. Ja. Van Boston Dynamics, een groot Amerikaans lab waar ze robots ontwikkelen. Gaan we even kijken. Kan je een beetje vertellen wat we hier zien? Ja, we zien een robot die lijkt een beetje op een hond. En die kijkt naar een deur. Hij is duidelijk, lichtelijk in verwarring wat hij daarmee moet. Dan komt zijn vriendje eraan en die heeft een soort van handje op zijn hoofd. Een soort grijper. En die gaat echt heel vriendelijk. Gaat hij nou een beetje knullig, maar gaat hij daadwerkelijk die deur open doen? Denk je nog, hij verliest zijn evenwicht? Nee, dit gaat goed. Hij wandelt weer naar achter. En dit is echt beleefdheidsvorm van menselijk niveau. Laat hij eerst die andere robot er doorgaan voordat hij zelf die deur doorgaat. Ja. En dat is natuurlijk super knap. Ja, dat is heel knap. Dan gaan we gelijk een ander filmpje achterna kijken. En als we dan even stil zijn,
Want nu, jij praat er zo vriendelijk bij. Maar als je alleen maar kijkt, vind ik het eigenlijk hartstikke eng wat hier gebeurt. Ja, weet je, Nieske, wat ik hier zo eng aan vind, is dat ze zijn niet meer te stoppen, hè? Nou ja, dat hangt er natuurlijk vanaf wat je erin hebt geprogrammeerd. Jawel, maar ik bedoel, als een robot al gewoon zo vastbesloten is dat hij ergens naar binnen wil, waar ik misschien helemaal niet wil dat hij binnenkomt. Ja, dan rijst bij mij dus de vraag, zo heette de avond ook, ja, help de robots komen. Moeten wij bang zijn voor de opkomst van de robots? Eigenlijk helpt de robots komen letterlijk binnen. Nou ja, ik denk dat we niet bang hoeven zijn voor robots als we gewoon goed opletten op dat we ze veilig programmeren. Dus dat er ergens een rode knop staat. Als je halverwege dit gebeuren denkt, wacht, het was eigenlijk helemaal niet de bedoeling dat hij die kamer binnenkwam. Dan is het waarschijnlijk effectiever om een of ander veiligheidsmechanisme in te programmeren. Grote rode knop waar ik op druk. In plaats van dat je hem fysiek gaat proberen tegen te houden. Want dan is hij inderdaad per definitie sterker. Juist, en misschien ook nog wel intelligenter. Hartstikke gevaarlijk. Nieske, ga lekker daar op de hoek zitten, want we gaan onze eerste gasten naar voren halen. Dat zijn Bas de Nooijer en Sido en Martien. Kom maar naar voren, hier is het trapje. En zoek een plekje op de bank. Jongens, en pak een microfoon erbij. Alweer. Zo. En dan zetten we even... Ja, kom maar een beetje... Jongens, kom maar een beetje... Ja, als Bas... Ja, schuif maar door. Nou, dit is mijn hoekje, hè? Nou, jongens. Ja, lukt die? Mooi. Nou, even Sjen. Waar hebben we hier? Waar bist toe? Met de bril. Sido. Sido. En du bist? Martijn. Martijn. En welke school zitten jullie, Martijn? Loevestein. En waar staat die school? In Godendijk. En in welke groep zit je? Groep 7. Kijk eens aan. En wie zit daarnaast? Bas de Nooijer. Net aangekondigd. Ja, maar Bas, wat doe je zo al? Of ben je toevallig gewoon dat je langskwam? Nou, ik heb wel een uitnodiging gekregen. Ja. Maar ik weet niet of iedereen weet wat hier vandaag aan de overkant heeft plaatsgevonden. Maar Leeuwarden was al gastheer van, nou ik denk toch al 125 robots. En hier staat er één. Ja. Want deze jongens waren hier vandaag ook. Ja. En aan de overkant heeft ons een groot robotfestival En plaatsgevonden. wat heb jij daarmee te maken, Bas? Waar Nou, werk je voor? Ik heb een bedrijf. Mijn hobby zijn niet robots, maar busdeuren. Ik maak busdeuren voor bedrijven over de hele wereld. Maar wij zijn in ons bedrijf ook zo op zoek naar technisch opgeleide mensen. En hier zitten ook onze toekomstige werknemers. En we hebben zoveel interesse in technologie. En dit willen we graag overbrengen Juist. aan scholieren. Zodat ze dus ook later juiste keuzes kunnen maken. En dat we als bedrijven ook gewoon goed opgeleide mensen hebben. Ja, daar gaan we het straks even verder over hebben. Jongens, wil je misschien wel even de robot Shenlit en wel even wat over vertellen? Dus pak hem er eens bij. Want dit is wie net Samasa, hè? Hij kwam net zo aan, of wel? Nee, Want hoe kwam er dan aan? aan de achterkant. Nee, dat snap ik, maar nee. Hoe maakt hij aan? Nee, ik bedoel meer van, hoe kwam hij al bij hem op squallen? Of moest je hem nog helemaal opbouwen? Eerst helemaal opbouwen. En heb je er ook een idee in? Ja, ik heb ook meegeholpen met in elkaar zetten. Nou, hadden we daar toevallig een filmpje van. Zullen we dat eerst even besjen? Ja, en hij hem al aan? Ja. Dan kan hij mooi even opstarten. Hopen we maar. Ja. Even zullen we naar film van het jeugdjournaal had ik al een keer bij hem best, hè? Speel een spel. Ik heb altijd zin in een spelletje. Welk land heeft een Esdoornblad op hun nationale vlag? A. Canada. B. Nederland. C. IJsland. Goed gedaan. De klas van juf Jeannette bestaat sinds kort uit 25 leerlingen plus een robot, die ze zelf in elkaar hebben gezet.
Ik heb een groot deel van de kop en 1 been gemaakt. Het was vrij moeilijk, vooral op het begin. Maar het is gelukt en nu heeft de klas er dus een extra hulp bij. Ik hoop dat je vandaag helder kunt denken. Hier in de klas rijdt hij al. Tenminste, als hij wil luisteren. Loop met mij mee. Pak mijn hand en ik zal je volgen. Ik zit vast. Ja, dan werkt hij niet mee en dan kan je het eigenlijk niet doen. Hij moet wel kunnen luisteren om ons te begrijpen. Mijn sensoren geven een voorwaartse beweging aan. Ja, geweldig. Ondertussen, terwijl het filmpje ervoor weer begon deze robot al te bewegen. Jongens, vertel eens even, hoe vind je dat om dit ding te bouwen? Nou, ik vond het heel erg leuk eigenlijk. Ja, wat vond je er dan zo leuk aan? Nou, we hoefden niet te werken, dus dat was sowieso al leuk. Kijk, ja. Nou, en het is ook een heel erg nieuws iets eigenlijk voor mij, tenminste. Ja, en vertel doe eens, wat vond je het leukste van deze robot toen de kleer weer? Wat is het leukste om daarmee te dwaan? Nou, maar eens nog even nadenken. Wat vind je het leukste om ermee te dwaan? Nou, je kan er een spelletje mee doen. Dat vind ik altijd wel leuk. Ja? Zullen we dat eens een muziekje? Als het goed is, lukt Ja? dat. Hopelijk lukt het. Want hij luistert niet altijd even goed. Ja? Hou een beet. Ja? Oké. Wacht, wat moest je zeggen? Een spelletje, toch? Ja. Een spelletje. Speel een spel. Speel een spel. Top, ik ben dol op spelletjes. We kunnen 5 aanwijzingen, hints of robotrivia doen. Zeg maar waar je zin in Nou, hebt. wat gaan we doen? Nou, kies maar één. Nou, hints. Hints. Hoeveel spelers zijn er? Druk op de blauwe knop voor 1 speler. Druk op de rode 1 speler. Solo-modus geactiveerd. Druk op de gele knop om te spelen. Druk op de... Oké, laten we beginnen. Gebruikertip. Druk op de blauwe knop om de aanwijzing te herhalen. Ik denk aan een plaats. Hier is je eerste aanwijzing. Centraal continent van een fictieve wereld. Herhaal aanwijzing. Amsterdam. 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 Je 10 seconden zijn op. Ja. Ja, nou ja, zal ik het nog wel even terug hier? Ja, kom ook maar even hier, robot. Want Bas die zei het al even. Die zei van, goh, ja, we hopen dat Ben op Squallen volle meer belangstelling krijgen voor techniek. Is dat echt lukt toen je hem deze robot? Hast je er eigenlijk meer interesse in techniek van kregen? Nou, ik vind het nu wel erg leuk eigenlijk. Oh, dus dat was toch wel nieuw. Ja. Hey, en wat nou? Stiet hij nou gewoon bij je in de klas of ben je hem er alle dagen nog mee bezig? Hij zit bij groep 6. Bij groep 6, hè, verdikke. En jij zit in groep zo'n. Hoe maakt dat nou? Of game er wel eens even stiekem hinnen? Nee, ja. Nou, we kennen nog net z'n volle, dus... En als er als er wat meer kent, dan gaat er ik alle klassen roem. Oké, juist. Dus hij maakt nou traind worden, nog een beetje eigenlijk. Ja. Ja, dus het is een lerende robot. Nou, ik zet hem even uit, want ik wil helemaal... straks pakt er niet. Hey, we zeggen even, want je hebt hier ook een hele speciale gast, hè? Daar, in het theater. Waar wie er? André Kuipers. André Kuipers, jongens, de astronaut. En wij zijn ook even West en we mochten hem even een paar vragen stellen. Je hebt net een presentatie gegeven aan allemaal Friese schoolkinderen die een robot hebben gemaakt. Wat was je belangrijkste boodschap? Het laten zien dat wetenschap en techniek iets leuks is. En er is een verkeerd imago van kinderen denken bij techniek aan vuile overals in een lawaaiige fabrieksomgeving. Terwijl niemand direct denkt aan medische technologie of luchtvaart en ruimtevaartindustrie. Dus allerlei soorten technologieën waar onze wereld om draait. Daar moeten we mensen voor hebben. Ben je ook nog bang voor verschillende ontwikkelingen? Elke techniek kan je goed en slecht gebruiken. Kijk, met een steen kan je een huis bouwen en je kan er iemand een gat bij zijn hoofd gooien. En dat geldt voor elke techniek. Techniek is neutraal. Het gaat erom dat we in een maatschappij, in een democratische maatschappij leven waar controle is om te zorgen dat die techniek niet in verkeerde handen komt.
Zou jouw baan ook helemaal overgenomen kunnen worden door een robot ooit? Mensen die kunnen bepaalde dingen die robots niet kunnen. En bovendien, wij willen graag zelf dingen beleven. Dus wat er gaat gebeuren, is dat we robots inzetten om die dingen te doen die saai zijn, die gevaarlijk zijn. Zodat wij mensen de interessante dingen kunnen doen, de leuke dingen. En dat wij zeg maar achteruit kunnen gaan liggen. Nou, dat kan niet in gewichtsloosheid, maar om bijvoorbeeld een reis naar de maan te maken. Om wetenschappelijk onderzoek te doen of op vakantie te gaan of iets dergelijks. Dus ik zie het alleen maar als aanwinst. Wauw, André Kuipers, hey. Hartstikke in mijn praat. Ja. Hansie Joen? Ja. Geweldig man, stoer. Ja. Bas, je hebt hier natuurlijk al 2 leerlingen zitten die net al zeggen... ja, we hebben meer interesse in technologie. Heb je het idee dat dat overal zo is? Kan je daar iets over zeggen? Nou, ik denk wel dat je hier 2 jongens hebt zitten die überhaupt al geïnteresseerd waren in techniek. Maar wat we vandaag hebben gezien, en je hebt hier een kleine indruk gekregen, met name meisjes, waarvan je denkt, nou, die hebben niet aan brommers geknutseld en gesleuteld. Dat zie je op zo'n dag als vandaag. En niet alleen door die robots, maar met name zo'n man als André Kuipers. Hoe lang is het geleden dat hij die ruimtetocht heeft gemaakt? En zoveel inspiratie komt er dan nog naar voren. En niet alleen op techniek, maar ook gewoon vraagstukken over de wereld en hoe mooi de aarde is. Dat soort dingen, dat speelt, dat stimuleert. En dan hadden we ook nog een grote show met allerlei techniek. Nou, wat daar allemaal gebeurt. Ik ben er niet bij geweest, want ik moest op het podium ook mijn robotdansje doen. Dus als er straks nog wensen zijn voor een dans, dan kan ik ook nog. Straks nog een dance-off? Precies, ja. Een dance battle. Weet waar je aan Maar begint. het is zo stimulerend. En ik denk voor iedereen hier aanwezig, als jullie er vandaag bij zouden zijn geweest, het is enthousiasme. En niet alleen voor de jeugd, maar het zou ook voor ons allemaal zo geweldig zijn. En zo'n man als André Kuipers, nou, je blijft er gewoon door geïnspireerd. En als je dan ook nog de jeugd ziet, oh, daar loopt André Kuipers. En ze gaan er allemaal achteraan. Ja, echt geweldig. En hoe kunnen we dit bestendigen in het onderwijs? Hoe kan je ervoor zorgen dat dit gewoon elk jaar zo'n soort... dat er weer een nieuwe klas is die met robots bezig gaat. Dat je weer docenten hebt die dit ook weer aanpakken. Nou, in je vraag zit eigenlijk het antwoord door het vaak te doen. En ook scholen erbij te helpen. Want je merkt natuurlijk, en er zitten hier wat onderwijzers en directies van basisscholen. Ze hebben toch wel heel veel werk op hun bord. Het basisonderwijs moet natuurlijk doorrollen. Er is een groot lerarentekort. Nou, net een griepepidemie achter de rug. De druk is echt hoog op onderwijs. Ja. Maar kunnen jullie dan als bedrijfsleven gaan helpen? Want ze hebben het al druk en jullie willen dit graag. Dus hoe helpen jullie dan? Nou ja, dit project was bijvoorbeeld één mogelijkheid om erbij te helpen. En nou, ik hoop dat het geslaagd is. Ik vond het in ieder geval erg leuk. Ja. Hey, en hoe weet je nou, want jongens, jullie zijn denk ik 10, 11? 11 en 10. Dus het duurt nog wel even voordat ze de arbeidsmarkt op gaan. Zeker als je wilt dat ze bepaalde technische kennis hebben. Dus zeg maar over 15 jaar, hoe hou je nou bij dat hun ook daadwerkelijk straks over 15 jaar bij jullie in bedrijf komen met de juiste kennis? Nou ja, daar speelt onderwijs natuurlijk wel een hele belangrijke rol in. En de uitdaging die het onderwijs heeft is natuurlijk ten eerste zien van wat gebeurt er in de samenleving. Een van de grote punten die we toch allemaal wel tegemoet zien komen is vergrijzing. Dus qua technisch personeel wat we nu hebben, zal er heel veel uitstromen. Tweede vraag en uitdaging is natuurlijk hoe krijgen dus leerlingen al vanaf de basisschool geïnteresseerd voor techniek. En niet zozeer dat ze er meteen een studie aan koppelen, maar in ieder geval dat er wel een fascinatie voor is. Dat de TZT als middelbare school gaan of als een vervolgstudie VMBO of HAVO of VWO of vervolg HBO. Dat keuzes worden gemaakt die ergens op gebaseerd zijn, op hun interesses. Juist. En als je niet weet wat het is, dan kies je de school waarschijnlijk die het dichtst bij fietsen is. En waar al je vriendjes en vriendinnetjes naartoe gaan. En je moet fascineren, je moet de ambities hoog zetten. En je moet ook in ieder geval het gevoel geven dat het haalbaar is. En ik denk zo'n verhaal als André Kuipers vandaag gaf, het is mogelijk. Misschien worden we niet allemaal astronaut, maar we kunnen robots bouwen. Ik weet wel over wie jij vanavond droomt. Nou ja, ik zal één ding zeggen. Ik droom niet vaak, maar als ik droom, dan droom ik over busdeuren. Oh, busdeuren. Oké, nou ja, goed. Misschien dat André Kuipers daar ook nog wat kan betekenen. Trouwens, ik ben gek op busdeuren, vooral als ze open gaan. Allemaal bedankt. Blijf nog even zitten. Applaus. Juist. En wij gaan nu even hier toe. Jamila, hoi. Hoi. Ja, ik zei Jamila Faber, de stadskunstenaar van Leeuwarden onder andere. Applaus.
ook nog 50% van het illustere duo Okutjes. Of is het tegenwoordig een trio? Nee, het is nog steeds een duo. Oké, goed. Ja, je weet het maar nooit. Maar Jamila, je hebt voor deze act eigenlijk ook een nieuwe naam. Volgens mij vandaag live gegaan, toch? Ja, dat is zo, ja. Oh, wat grappig dat jij daarover begint. Ik volg jou. Dat merk ik. Moet ik me zorgen maken? Niet stalkerig, nee hoor. Mhm. Ja, dat klopt, ja. Ik heb hem ook met plakletters van mijn dochter op mijn synthesizer geplakt. En de nieuwe naam is? Bizou. Bizou? Ja. Dat zoentje toch? Nou, het is eigenlijk met een U, want dan is het Frans voor kusje. Ja. Maar dat was al bezet. Dus ik heb maar met een E gedaan. Hartstikke goed. We gaan je een paar keer horen vanavond. Dames en heren, applaus. Bizou! Mag ik ook geluid, meneer de techniek? Ik heb nog steeds geen geluid, meneer techniek. Ik wil wel graag geluid. Het hoort er allemaal bij, hoor. Bij het vak van de artiest. Oh. Ja, nice. Je kon ook gewoon roepen draadjes, Dombo. Dan wist ik het ook wel. Te zien. Ik hoef niks te zijn. Ik hoef nergens heen. Ik hoef nergens bij te horen. Ik stap op de fiets. Lekkere blikjes hier, hè? Ik zit op de fiets, onderweg naar misschien niemand achterop. Ik hoef geen mensen te zien, de regen stroomt van het dak. Ik trek mijn benen op, terwijl ik van de plassen kroos. Ik ga zo hard, ik kan, ik ga zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Ik wil zoveel, zoveel. Veel te veel, veel meer dan eigenlijk goed voor me is. En ik sta nooit stil, nooit stil. Ik schep mijn buik vol, veel te vol. Ik schep mijn mond vol, veel te vol. Oh, het leven moet leeg, tot de allerlaatste drup. Ik haal eruit wat ik kan, zet mezelf onder druk. Zie me rennen, zie me gaan, zien ze me allemaal wel staan. Ik wil erbij, ik wil er langs, ik verslind elke kans. Oh, pak me dan als je me pakken kan, niemand die mij pakken kan. Pak me dan als je me pakken kan, niemand die mij pakken kan. Pak me dan als je me pakken kan, niemand die mij pakken kan. Niemand die mij pakken kan.
ga zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Ik kan, ik ga zo hard. Ik kan zo hard. Pak me dan als je me pakken kan. Niemand die mij pakken kan. Pak me dan als je me pakken kan. Niemand die mij stoppen kan. Pak me dan als je me pakken kan. Niemand die mij stoppen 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 kan. Niemand. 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 Dank u wel. Dames en heren, Bisou. En ze komt straks ook nog even terug. En terwijl Bisou speelde, is de hele bank alweer gevuld. We hebben hier Maria Rudinac. Zeg ik dat goed? Ja. Ja, hartstikke goed. Lisa de Leeuw en Reinier Hakvoort. Even een applausje. En dat is best knap dat jullie al klappen terwijl je niet eens weet wie het zijn. Dus dan gaan we gauw even verandering inbrengen. Want dit stukje gaat over robots in de zorg. Eerst even een vraag gewoon in het publiek. Wie heeft er in de zorg zelf alles te maken gehad met een robot? Iemand? Nou, nee dus. Daar moet je dus blijkbaar toch heel ziek of heel oud voor zijn. We gaan eens even kijken. We hebben even op een rijtje gezet wat jullie met robots te maken hebben. En dan beginnen we even met jou, Maria, want het gaat over een robot die jullie hebben gemaakt. Die heet Lea. We kijken even naar een kort filmpje. Juist, nou dat is de hoeveelheid licht die in dit filmpje ook erbij ziet. Ik verwacht ook met ook nog engelen uit de hemel, zeg maar. Het is heel kerstig. Maar we zagen even kort wat van Lea. Ik zeg het vast onbeleefd, maar Lea leek wel een soort robotrollator. Klopt dat? Ja, gelijk een beetje. Maar het is echt een medische hulpmiddel. Dat kan oudere mensen in het revalidatieproces helpen om snel om benen te komen. Jullie kunnen hier denken mensen dat uit rolstoel komen en kunnen weer lopen. Of dementia-patiënten dat kunnen gedurende de dag geleid worden en hun leven zelfstandig leiden. Ja, want dus je kan je eraan beethouden, maar wat doet Lea nog meer als robot? Veel. Je kan een knopje drukken, Lea komt helemaal zelfstandig naar je toe. Help jou met opstaan, zorg dat je kan helemaal goed lopen. Zorg voor jouw oefeningen. Als voorbeeld, Lea kan dansen leiden. Dus ik heb heel veel dansende avonden met veel oudere mensen. We kunnen samba of salsa Blijf doen. even goed in de microfoon praten, want als je opzij kijkt, beweegt jouw microfoon niet mee. Dus blijf goed bij je mond houden. En wat kunnen de patiënten zelf met Lea? Wat kunnen ze haar voor dingen laten doen, bijvoorbeeld? Behalve dansen en naar zich toe laten komen. Veel. Lea kan ook heel veel meten hoe gaat het met de patiënt. Als voorbeeld, ze kunnen meten hoe ver zij zijn in het revalidatieproces. Ze kunnen het hele revalidatieproces voor mensen besturen. En dan kijken wat ze moeten doen volgende dag. Ik kan het hele ritme van oudere mensen begeleiden gedurende de dag. En ik kan zorgen dat ze heel lang gezond en blij. Vinden mensen het dan niet spannend dat het dan eigenlijk een robot is die ze vertelt wat ze moeten doen in plaats van een arts? Er komt ook een arts erbij, maar de hele bedoeling is dat als wij kijken naar de hele dag van patiënten, 23 uur per dag is niemand daar. En voor dat is precies Lea bedoeld. Als niemand is daar, als aanvulling voor de zorgmedewerkers. Kijk. Ja. En hoeveel Lea's zijn er in op Nederlandse plekken en instellingen? Op die moment, we hebben 21 en van april komen nog 75 op de markt. Wauw. En wat kost Lea?
Die is nu wat qua huurmodel. Zo wat we nu doen, wij testen haar heel veel binnen zorginstellingen. En die komt wel van april komt met alle prijzen op de markt. Ja, maar waar moeten we aan denken? Wat? Waar moeten we aan denken? Wat kost nou een Lea? Ik ben een Ja, instelling. jullie kunnen denken een huurprijs van ongeveer 225 per maand. Ja. Ja, goed. We gaan even naar want jij hebt daar al iets fantastisch. Ja. Hier. Ik weet niet of iedereen het kan zien. Oh, hij staat niet zo Ja? hard, hoor ik. Oh, wacht. Kijk. Misschien... Oh, kijk, hij wordt wakker. Hallo. Dit is Paro. Ja, en Lisa, Paro hij lijkt al levend. Ja, dat is ook de bedoeling. Ja. Wij zetten Paro in bij meestal in instantie bij dementerende ouderen. Als gezelschap. En ook om het gevoel van veiligheid te koesteren en het emotioneel welzijn te bevorderen. Ja, want daar hebben we even een heel echt tranentrekkend prachtig mooi filmpje van. Gaan we even kort naar kijken. Nou, als je dan niet verliefd bent op Paro... Ja. Hey, ik zag ook in het filmpje, hij wordt ook gebruikt bijvoorbeeld met kinderen die in het ziekenhuis liggen. Waarom is dat dan? Ja, we hebben een hele brede doelgroep. Origineel is hij bedacht voor dementerende ouderen in Japan. Toen dacht iemand, dat is leuk. En sindsdien, hij is nu 6 jaar in Nederland. En we zetten hem dus in bij, naast dementerende ouderen, ook bij verstandelijk beperkten. Maar ook dus kinderen. Dus kinderen met pijnklachten ter afleiding in het ziekenhuis. Of om aan te geven, nou, ik heb pijn. Maar ja, waar heb ik dan pijn? Dan kan ik op Paro aanwijzen, ik heb pijn met mijn buik. Dus hier bij Paro is daar de buik. Ja. Of Paro kan toch op sommige stukken mee. Of die kan bij het kindje blijven wanneer de ouders even weg moeten. Of wat dan ook. Dus dan kan die soort van steun zijn. Hey, hoe weet Paro wat de oudere wil of wat het kind wil? Nou, Paro zit helemaal vol met sensoren. En hij kan dingen horen. Dus hij kijkt daar naartoe waar hij dingen hoort. Nu hoort hij een beetje veel, dus hij kijkt een beetje veel rond. Maar daarnaast heeft hij ook nog sensoren in zijn snorharen. Dus Ja. dat vindt hij niet zo leuk als ik daar aankom. Okay. Dan kijkt hij de andere kant in. Ja. En daarnaast, hoe actiever ik ben, hoe actiever Paro is. Ja. Is er iemand die misschien Paro even op schoot mag hebben? Oh ja, ik heb Paro net wel stiekem een beetje opengeritst om harder te zetten. Oh. Dus ik moet hem even dichtritsen. Paro is bloot in zijn broekje. Nou, mensen, wie wil Paro even op schoot? Jongens, je hebt nu de kans, hè? Ja, hier, kijk, daar, ja. Nou, dan geven we Paro even door. Maar is misschien een beetje een lullige vraag, maar is het eigenlijk niet... Oh, we gaan gewoon naar de... We gaan eerst even naar de robot kijken. Eerst even ervaren. Precies. Ja, nou, dat is natuurlijk super cute. Hij wordt doorgegeven alsof het een echt beestje is. Heel voorzichtig. Met alle voorzichtigheid, ja. Hey, zeg nou eens, zo'n effect van Paro op zo'n afdeling, hoe zou je dat omschrijven? Ik bedoel, jij kent natuurlijk alle techniek en de methodes, maar als je ziet wat er gebeurt, hoe zou je dat omschrijven? Het is eerlijk gezegd heel moeilijk te omschrijven, want iedereen reageert er heel anders op. Sommige mensen worden heel actief en die hebben in tijden niet gesproken en die gaan hele verhalen tegen Paro aan vertellen. Met ook mensen die juist heel rustig worden, dus heel fysiek gewoon gaan aaien en daar echt rust uit vinden. Maar je merkt dat Paro op een of andere manier binnen een honderdste van een seconde iets kan doen wat mensen toch soms lastiger kunnen doen en waar we in de zorg steeds minder tijd voor hebben. Want we willen allemaal bijvoorbeeld onze ouderen alle tijd geven en alle aandacht geven. Maar ja, de druk wordt steeds hoger, de werkdruk is hoger. We hebben niet alle tijd om met iemand diep in gesprek te gaan van hoe was het vroeger, wat heb je vroeger gedaan, heb je huisdieren gehad, ik zeg maar iets. En Paro kan die herinneringen op een of andere manier heel makkelijk en heel snel terugbrengen. Juist. Paro is het is dubbel teken destijds. De techniek die zo voortschrijdt en ook hoe we nu de zorg organiseren. Reinier, we gaan even naar jouw robot die hier voor je staat. Het lijkt een soort veredelde plantenbak. Ja, daar lijkt het zeker op. Zeg maar. Ja. We gaan even kijken ook naar een filmpje. Wat is het stil hier?
Zal ik mijn muziekje opzetten? Ja, leuk. Geweldige actrice dit. Mijn favoriet. Dag mevrouw Plomp. Je dochter komt er over een kwartiertje aan. Ja, echt wel. Hi, mam. Nou. Wat me opvalt is dat hij volgens mij mevrouw Plomp tutoyeert. Is dat... Mag dat eigenlijk wel? Dat ligt hoe je hem instelt, denk ik. Maar dat antwoord moet je mij schuldig Maar schuldig vertel, wat kan deze robot allemaal? Nou, wat Paro heel mooi doet, is echt op de beleving zitten. Maar Tessa zit echt op de dagstructuur en op de vereenzaming van de ouderen. Bij dementie zie je toch dat mensen niet meer zelf regie hebben over de dingen die ze doen thuis. En wat wij proberen met deze robot is dat wij proberen mensen weer het dagritme terug te geven. Dus het koffie drinken, medicatie, tot zich laten nemen, et cetera. Zodat mensen langer thuis kunnen blijven wonen, maar ook veel meer eigen regie hebben. En een gezelschaps... Bijna een soort elektronische agenda plus. Ja, en het mooie is en dat dan je ook vanuit... gezellig. En met bloemetjes. Nou ja, ik hoorde laatst in een filmpje dat ze hem customizen binnenkort. En dan krijg je verschillende kleren. Dus je kunt hem ook nog aanpassen aan je eigen behoeften. Maar je kunt dus vanuit afstand met een appje bijvoorbeeld... kun je dus gewoon wat die dochter deed. Hey, je komt er straks aan of hoe gaat het? En dan communiceert hij ook. Dus dat is gewoon En zitten ouderen hier wel op te wachten eigenlijk? Dat ze geen zorg krijgen, maar zo'n plant in de kamer? Ja, dat is natuurlijk de vraag. Hè? Daarom stellen we hem. En het mooie is, ik denk dat mensen hebben de keuze. En de keuze is eigenlijk van of je zit alleen thuis de hele dag... of je hebt toch nog iets van een soort aanspraak. Ja. En jij werkt voor zorggroep Patina, zeg ik dat goed? Patina. Patina. Ja. Potato. Hoeveel Tessa's hebben jullie inmiddels? Moet ik even kijken naar mijn collega. We hebben er nu 1. En dat is deze dus. Ja, wat we doen een samenwerking met Noorderbreedte en de provincie Friesland. Die heeft ons subsidie gegeven om deze te gaan testen. Ja. En te gaan kijken welke meerwaarde dit heeft voor onze bewoners in het gebied in Friesland. En hoe zijn de reacties van bewoners tot nu toe? Tot nu toe moet die nog voor mij uitgerold worden. Maar wat wij gezien hebben was eerst wel heel positief. Nou, wie geen zin heeft om naar zijn oma te gaan en daar zeg maar iets aan wil doen... Nou, ik ben stiekem wel benieuwd. Wie zou het zien zitten om zo'n... want dit is natuurlijk... Ik zou dit ook best wel gezellig vinden. Iemand die gewoon een bosje bloemen wat tegen me gaat praten... in plaats van een wekker die afgaat. Zijn er meer mensen die denken... ja, dit zou ik eigenlijk best wel gezellig vinden om thuis te hebben. Het gaat toch best wel wat handen de lucht in. Oh ja, een vraag. Wacht, maar dat is heel goed. Maar daar komt er even iemand bij u met een microfoon. Dankjewel. Waarom een plant? Waarom niet een koekoeksklok of wat dan ook? Ja, ik ben niet de ontwerper of de maker hiervan. Dus dat antwoord moet ik u echt schuldig houden. Nou, wat ik grappig vind hieraan is... dit is eigenlijk inderdaad iets voor dagstructuur. Maar bijvoorbeeld Paro gaat veel meer om gezelschap. Ja. En dan heb je nog Lea, die gaat veel meer om het fysieke. Dus zien jullie eigenlijk ook dat elkaar aanvullen? Zie je dat zo, Maya? Ja, zeker. Dan de beste is alle 3 om te meenemen. So. Ja? Dan, met Lea krijgt jou echt op de been en ik kan wel heel goed staan en heel goed lopen en zorgen dat je blijft mobiel. En dan met Paro, je krijgt echt emotionele dingen erbij. Ja, je hebt Alice ook nog. Dat is ook nog een robot die wat meer kan. Maar wat jij zegt, en wat denk ik waar we naartoe gaan in de toekomst... is dat we hebben steeds minder mensen in de zorg. Dus we zullen techniek verder moeten ontwikkelen om... het menselijke factor, dat wordt dus gewoon minder. Want we hebben gewoon niet voldoende mensen. En met deze soorten techniek kun je veel specifieker zorg gaan toepassen op het moment dat het nodig is. Dus als je ziet bij iemand die met dementie op een gegeven moment in een isolement raakt, dan kun je veel beter zeggen, hey, op dit moment heeft iemand zorg nodig. Dus dan komt of de dochter of de buurman of komt de zorg verlenen. Maar is het eigenlijk een soort verkapte bezuinigingsmaatregel? Om dat even heel
cru te zeggen? Nee, want ik denk dat er is op dit moment voldoende geld. Alleen wij zien steeds minder mensen die het werk kunnen doen. En dat heeft gewoon echt te maken met de vergrijzing in Nederland. En de jongeren kiezen toch steeds meer voor de banen in de techniek. Heel mooi. Maar ja, wij hebben ze keihard nodig in de zorg. Maar misschien is het dus ook wel zo dat mensen die in de zorg gaan werken in de toekomst... dus ook met techniek heel erg moeten kunnen omgaan. Ja, zeker. Dus dat het eigenlijk steeds meer combinatie wordt. Over mensen, die zal natuurlijk altijd... Je merkt met dingen zoals paren ook dat mensen er soms heel erg bang voor zijn. Want ik wil niet vervangen worden. Het is ook totaal geen vervanging. Ze moeten paren ook niet zien. En ook zeker niet de hele belevingsgerichte zorg. Dat gaat heel breed. Maar je merkt wel dat paro dingen kan doen en een hulpmiddel kan zijn om mensen rustiger te krijgen. Waardoor je weer wel fijner mensen kan aankleden of kan wassen. En de rust kan bewaren op de afdeling. Dus het is voornamelijk... Dus wat jij zegt is niet of een robot of een verpleger, maar nee, het is sowieso een combinatie. Ja, ik denk echt dat het een combinatie is. En het is ook wel, we moeten daar een beetje binnen de zorg mee leren omgaan. En de plussen en de minnen zien te vinden. En de win-win situatie creëren. En daar is nog wel tijd, want ja, we hebben best wel veel mensen die al heel lang in de zorg zitten en niet bekend zijn met dit soort technieken. En dat best wel eng vinden. En denken, hoe ga ik hiermee om? Het is allemaal heel duur. En dan laat ik het vallen en dan is het kapot. En stress. En wat kost de paro deze? Dus natuurlijk gebruikt model, demonstratiemodel. Wat moet mijn demonstratiemodel verkoop ik natuurlijk niet. Dat kan ik over mijn hart niet verkrijgen. Nee. Maar een nieuwe paro kost €5.000 ongeveer. Oké, nou, dat nog even doorsparen, jongens. Ook voor Sinterklaas. Even applaus voor al deze mensen. Dankjewel. Marianne. Yes. Hartstikke leuk, al die robots. We zijn inmiddels bij de piano. Misschien hebben jullie het vorige week wel gezien in de aankondiging. We hadden hier de robots van Pluto. En de voorstelling speelde 3 avonden lang bij de Harmonie. En naast mij staat Asing Waldhaus van de Leeuwardenkrant. Welkom. Dank je. Goed dat je er bent. Je hebt als eerder hier een column gedaan. Je hebt nu een column geschreven over de voorstelling, begreep ik? Ja, ik was naar Pluto vorige week. Ik hoop jullie ook allemaal, anders heb je echt iets gemist. Fantastische voorstelling, gebaseerd op manga, strips en vol robots. En zo intensief dat ik er 's nachts van heb gedroomd. Nou, dat is in elk geval heel bijzonder. Je gaat de column voordragen. Applaus. Ja, dank je. De column is dus eigenlijk van maandag. Dat was de dag na al die voorstellingen. Robots. Robots zouden liefst net als mensen zijn. Er is iets in ons waar ze blijkbaar jaloers op zijn. Misschien komt het omdat ze gemaakt zijn om op mensen te lijken of op zijn minst iets menselijks te kunnen nadoen. Het geldt voor Pinocchio, het geldt voor de robots uit Blade Runner en het geldt zeker voor de robots uit de manga-voorstelling Pluto, die in de Harmonie was. Die gaat over een robot die moorden onderzoekt op andere superrobots en ontdekt dat ze te maken hebben met de recente oorlog van de VS in Perzië. Robots zijn van huis uit pacifist, maar in Perzië leerden ze leugens en haat kennen en nadoen. En wat je goed nadoet, is niet van echt te onderscheiden. Zo zegt een professor het ook, die in een prachtscène in de voorstelling een robot leert huilen. Huilen verandert niks, leert hij haar, maar het lucht op. Als je het goed genoeg imiteert, wordt het vanzelf echt. Voor de dame naast me in de Harmonie was dit de 6e keer dat ze Pluto zag. Eerst in Londen, nu in Leeuwarden en zondag reisde ze naar Antwerpen. Ze kwam uit Tokio en daar had ze hem 3 jaar geleden gezien. Toen was hij hier heel anders dan nu. Het had met haar werk te maken, zei ze. Ze was een soort journalist. Zijn er verschillen elke avond, vroeg ik. Begrijp me goed, ik vond het een fantastische voorstelling. Ik heb er 's nachts van gedroomd. Maar dat is nog wat anders dan er 6 keer heen gaan. Dan begin je als mens op een robot te lijken. Wat zij volgens mij niet was. Nee, zei de Japanse. Dat kan ook niet, want alles moet heel precies in deze voorstelling. Wat vond u? Was het te lang? Dat vinden veel mensen in het Westen, wist ze. Helemaal niet, zei ik. Ik was juist verbaasd dat het 3 uur en een beetje zo snel voorbij waren gegaan. Dat ga ik ze vertellen, beloofde ze. Geen robot dus, ze hoorden er gewoon bij. Dank u wel. Asing Waldhaus, hartelijk bedankt. En mensen in de zaal en ook mensen op Facebook, als je me een vraag hebt, opmerking, stel hem. Mensen in de zaal, als jullie een vraag hebben of opmerking, stel hem. En als ik niet zie dat je een vraag hebt, steek gewoon even de hand op of roep gewoon even, hey jong! En dan komt Marianne bij je en dan kan je de vraag stellen.
Bij mij aangesloten zijn Peter Wijninga en Frank Slijper. Heren, kunnen jullie even heel kort zeggen in 1 zin wie je bent en wat je doet? Ik ben van oorsprong luchtmachtmilitair en binnen de luchtmacht ook in aanraking geweest met het beleid aangaande drones. En later gaan werken voor het Haagse Centrum voor Strategische Studies, waar we ook studies naar drones hebben gedaan. Juist. Ik ben van oorsprong dienstweigeraar. Ik ben vervolgens mij bezig gaan houden met internationale wapenhandel, het onderzoek daardoor. En dat doe ik de laatste paar jaar voor PAX, een vredesorganisatie, gevestigd in Utrecht. Ik woon zelf in Groningen, dus vlakbij hier. Oh, nou kijk eens, hartstikke goud, mijn jong. Nou, dat is mooi, dus want we gaan het hebben over killer robots. Over robots die kunnen doden. En daarvoor hebben we eerst even een filmfragment. Zijn er mensen die hier die Black Mirror kijken van Netflix? Kijk eens aan. Nou, dan heb je deze misschien al wel gezien. Ik kon er niet van slapen, nadien. Dus voor de kinderen, het is allemaal nep, hè? Ja, daar zijn we maar even gestopt. Wie had hem al gezien? Ja, scary. Peter, dit is een robot. In deze aflevering gaat hij niets ontziend recht op het doel af. Met als enige doel om de mensen die opgejaagd zijn in dit filmpje uit te schakelen. Denk niet 1 of 2 keer na voordat hij iemand doodmaakt. Kan ook alles openmaken, overal overheen, dwars doorheen. Zeer intelligent. Gaan wij als mens het onderspit delven voor dit soort robots die denken, zonder die mensen kunnen wij het stukken beter? Nou, waar ik even aan moest denken was, ik heb thuis een jonge Labrador en daar delf ik af en toe ook het onderspit, want die kan ook overal bij. Dus Ja. ja, dit is wel iets wat kan gebeuren in de toekomst. Ja. Maar mijn vraag was, gaan wij er dan als mens aan onderdoor aan de robots? Dat verwacht ik niet eigenlijk. En hoe kan je mij daar iets nog meer beter mee geruststellen? Waar we het over hebben is eigenlijk kunstmatige intelligentie. De fout die we vaak als mensen maken is dat we kunstmatige intelligentie zien in menselijke termen. Dat moeten we niet doen. Het blijft een machine en hij wordt geprogrammeerd. En er zijn machines die zichzelf dingen kunnen aanleren. Daardoor worden ze intelligenter, ze kunnen dingen sneller doen. Maar je kunt het niet vergelijken met menselijke intelligentie. En in die zin denk ik dat we robots de baas kunnen blijven. Maar dat we daar wel een hele nauwe samenwerking mee aan moeten gaan. Ja, want bestaat dit al? Ja. Welke landen maken dit soort dingen op dit moment? Nou ja, dit soort kruipende dingen. Ja, je hebt net het filmpje gezien. Ik bedoel, dat is in De feite... gelijkenis is treffend. Ja, natuurlijk. de gelijkenis is treffend. Het Amerikaanse leger wordt een grotere versie ervan ontwikkeld. Die niet zozeer wapens meedraagt, maar wel voorraden voor infanteriesoldaten. Die dan zelf licht bepakt zijn, licht bewapend. En die zo'n ding achter zich aan hebben lopen, de grootte van een ezel. Die radio's bij zich heeft, extra munitie misschien en voorraden en noem maar op. Dat soort dingen zie je. En hoe gaan we voorkomen dat het uiteindelijk hier terechtkomt? Daar ben ik benieuwd naar. Ja, nou, ik denk dat dat voornamelijk regelgeving zou moeten zijn, wetten. Je ziet nu dat oorlogvoering is op zich al gereguleerd. Dat wil niet zeggen dat daarin geen excessen voorkomen. Maar het zijn wel menselijke excessen. En de vraag waar je hier tegenaan loopt is of je te maken wil krijgen met excessen die begaan zijn door machines. Waarvoor je uiteindelijk misschien wel niemand ter verantwoording kunt roepen. Ja. Nu zijn het wel mensen die oorlog voeren en mensen kun je ter verantwoording roepen. En de Amerikanen doen dit. Betekent dat China en Rusland het net zo hard doen? Het zijn grote industriële landen die hierin voorop lopen. En daar is Amerika een van. Daar is inderdaad Rusland ook een van. China, Frankrijk, Engeland in Europa ook zeker, ja. Krijgen we een soort nieuwe wapenwetloop met dit soort technologie?
Dat is moeilijk te voorspellen. Kijk, je moet je niet vergissen, dit is er eigenlijk al. De software is er ook. En de software is civiel ontwikkeld. En laten we dat even heel duidelijk stellen. Het is niet iets wat per se door militairen is uitgevonden. De software is precies hetzelfde als bijvoorbeeld in de toekomstige bestuurloze auto. Die als er aan een bepaalde voorwaarde is voldaan een gezicht herkent, de auto stopt, het portier openduwt en een passagier laat instappen. Het is het aloude Cluedo. Met de kandelaar kan je de ruimte verlichten, maar ook het hoofd inslaan van iemand. Ja, bij wijze van spreken. Frank, ben jij net zo optimistisch als Peter is dat het gaat wel meevallen, er komt regelgeving en dan komt het allemaal goed? Ja, dat is denk ik een beetje het punt. Kijk, wij hebben in 2013 een internationale coalitie opgericht als PAX met bijvoorbeeld Amnesty, Human Rights Watch, om juist te pleiten voor wat in onze ogen het beste is, een verbod op dodelijke robots. Er is toen vrij snel in de VN, in de Verenigde Naties, een discussie op gang gekomen in eind 2013. En we zijn nu 4,5, bijna 5 jaar verder en je ziet dat die discussie heel weinig opschiet. Terwijl je tegelijk ziet, de technologie die gaat door, gaat in vrij hoog tempo door. Je ziet denk ik dat de rivaliteit tussen de grote industriële landen, de VS voorop, maar ook landen als Israël, Zuid-Korea, Rusland, China, die zetten je volop in. Daar gaan grote sommen geld heen. Dus die denken, ja, Pax, leuk met jullie brief van jullie willen het niet, maar dat gaan we gewoon lekker niet doen. Dat zou je kunnen zeggen, maar, en dat vind ik het hoopgevende, en daarmee hoop ik dat die stroperige, trage politieke processen een duw krijgen. Het zijn niet alleen vredesorganisaties die dit zeggen. Er zijn inmiddels wetenschappers geweest, een paar duizend, die hun handtekening hebben gezet onder een brief die de VN oproept om nu echt maatregelen te nemen. Directeuren van grote artificial intelligence, robotica bedrijven, die hebben datzelfde gezegd. En wat is dan hun angst? Dat technologie die inderdaad prima civiel gebruikt gaat worden om te doden, dat daarbij een totaal oncontroleerbaar proces op gang wordt gebracht. Een wapenwedloop tussen landen op het gebied van robotica met desastreuze gevolgen. Ja, Peter, jij hebt die brief ook ondertekend, hè, geloof ik. Die is geschreven samen met Elon Musk. Ook onder andere van Tesla bijvoorbeeld. Nee, ik heb die brief niet ondertekend. Oh. Die hebben ze opgesteld zonder mij daarover te consulteren. Maar, maar goed, ik deel de zorg wel hoor. Ja. Ik denk dat het... kijk, het is een nieuwe technologie. Er zitten een heleboel positieve kanten aan. Maar zeker als het in verkeerde handen terechtkomt, kan het ook heel verkeerd aflopen. Ook, en dan hebben we het niet alleen over staten die zich niets van internationale wetgeving aantrekken, die er zijn. Maar ook over criminele organisaties, terroristische organisaties. Dus dit is wel iets wat je heel goed in de gaten moet houden. Ik denk wel dat als je nu kijkt naar het algemeen militair gebruik, is het nog steeds de mens die beslist of er een raket of een bom wordt afgevuurd in het hele proces. De hele vlucht zeg maar, naar het doel toe kan automatisch zijn. Maar uiteindelijk de beslissing om wel of niet een raket of een bom te lanceren, dat is een mens die dat doet. Die daarover verschillende afwegingen maakt, die ook door juristen wordt ondersteund, et cetera, et cetera. En de vraag is nou juist of de verleiding van de technologie, zeg maar, die grens duidelijk zal blijven handhaven. En of de mens dus niet die grens overgaat en het dan toch maar aan die computer overlaat. Zegt, er is regelgeving, er zijn allemaal mensen die worden bijgestaan. Nou, er is nog geen regelgeving. Er zijn allemaal mensen die worden bijgestaan door juristen, voordat ze keuzes maken, voordat ze erge dingen doen met die dingen. Dus ja, deel jij die, zeg maar, nou ja, dat comfort wat wordt aangegeven van, voordat er gekke dingen gebeuren, moet het eerst een paar hele slechte mensen zijn? Nou, ik denk niet helemaal. Kijk, het is denk ik ook zo oud als de mensheid dat mensen willen overheersen. En zo zie je dat in de militaire technologie ook. Een land als de VS, die met kop en schouders het meeste uitgeeft aan zijn defensie, maar ook aan militair onderzoek, die geeft ook heel veel uit op dit gebied. En zij zijn, en dat zie je ook in dat politieke proces, daarom is dat zo langzaam, die grootmachten die zullen niet als eerste zeggen van wij gaan dit aan banden leggen. Want de angst is dan dat ze hun machtspositie kwijtraken. Ja.
Nou, het is nog niet afgelopen, want het is interessant. Er is nog geen regelgeving, we weten niet precies waar het gaat eindigen. En iedereen probeert de slag naar voren te maken. Voordat ik de heren ga bedanken, zijn er nog mensen die een vraag hebben? Het kan nu. Ja, hier, Marianne. Daar, de meneer met de mooie baard. Mooie baard. Hoi. Jij houdt hem vast goed. Wat ik me afvraag, het gaat allemaal over robots die zelf kunnen nadenken, zelf dingen kunnen doen. Maar we hebben natuurlijk ook de menselijke factor om daarop in te breken. Dus het hacken van een ding wat civiel ondersteunt, maar dus wel schade zou kunnen toebrengen wanneer die gehackt wordt. Ja, hoe zit dat eigenlijk, Peter? Want dan heb je zo'n robot, dan heb je alles geregeld en dan wordt hij gehackt. Ja, dat is wel degelijk een gevaar. Sterker nog, de hele hack kan door een robot worden gepleegd zelfs. Ook dat is iets wat een reëel gevaar is. Dus ja, het zijn wel degelijk dingen waar je goed naar moet kijken. En wordt het wel eens vergeten als men zo snel de vlucht naar voren wil maken met het ontwikkelen van techniek, dat ze dat soort dingen overslaan? Want er zijn ook natuurlijk uit bijvoorbeeld de nucleaire geschiedenis dat er echt hele labiele wapens waren gemaakt om maar zo snel mogelijk ook een soort raket te hebben. Ja. Zit dat gevaar er nu weer in dat we eigenlijk robots krijgen die nog niet goed genoeg zijn om eigenlijk veilig in te zetten? Nou, laat ik zo zeggen, je kunt het niet uitsluiten. Want er wordt zoveel gedaan op dit moment. Het overzicht is er ook wereldwijd niet. Er zijn ook dingen die gebeuren in het verborgene. Daar kun je eigenlijk wel zeker van zijn. Maar daarnaast is het zo dat men ook wel geleerd heeft natuurlijk van ontwikkelingen zoals kernenergie. Je ziet op dit moment een terughoudendheid om het proces volledig te automatiseren. Dus ook de beslissing om een wapen of een bom in te zetten door de robot te laten plegen. De software is er, dus het kan in principe, maar toch is men terughoudend. Okay. Er is echter geen regelgeving. Dus als het wijder verbreid wordt, heb je kans dat het een keer in handen komt van mensen die minder terughoudend zijn. En met deze geruststellende gedachten sluiten we dit gesprek af. Dames en heren, want ja, het is zo. We kunnen niet iedereen gerustgesteld helemaal naar huis sturen. Precies. Maar ik ben wel iets gerustgestelder, Peter. Heren, bedankt. En we gaan weer luisteren naar Bissoen. Hoi. Heb ik alweer... Ja, ik heb geluid. Oké. Ik heb duidelijk een beetje inzet van jullie nodig. Ja, echt waar. Maar dat valt mee, want we doen het met z'n allen, dus het is niet dat je dan opvalt. Ik geef dadelijk wel een seintje en dan weet je dat jullie de Sjaak zijn, ja? Ze zit daar maar te staren naar het scherm. Haar lijntje met de wereld, of juist een schild dat haar beschermt. Oh, zie mij staan, zie mij, zie mij staan, zie mij. Altijd gezelschap in het eenpersoonsschijnsel. Vierkante oogjes en al haar zorgen verdwijnen. Oh, kromme vingers, de knokkels wit. Maar zo heeft ze tenminste het idee dat ze niet weer alleen zit. Oh, zie mij.
is het stukje dat jullie allemaal gaan meedoen. Wat ik net al 2 keer zong. Je mag ook de lage versie pakken. Dat is gewoon octaafje eronder, ja? Zijn we er allemaal klaar voor? 1, 2, 3, 4, 5. Na da, na da da, na da da, na da da da. Heel goed. Na da da, na da da, na da da, na da da. Ga maar door. Na da da, na da da, na da da, na da da. Nog 1 keer. Na da da, na da da, na da da, na da da. Applaus voor jezelf. En voor Applaus mij. voor jezelf. Ja, Jamila, dankjewel. Oh, Bissou, dankjewel. We gaan naar Jasmin, want er is een Facebook-vraag binnengekomen. Ja, er is een vraag op Facebook Van binnengekomen. wie is die? Van wie is die? Er is zeker weten een vraag binnengekomen. En de vraag komt van Lotte Vijver. De vraag is namelijk, we gaan te maken krijgen met meer robotisering in de toekomst. En haar vraag was eigenlijk van, hoe gaan we daar rekening mee houden wat betreft werkgelegenheid? Kunnen we daar rekening mee houden? Nou, dat is helemaal een fantastische vraag. Dat is een fantastische vraag, Lotte Vijver. Zometeen zitten hier 2 mensen waarmee we gaan praten over de invloed van robots op de arbeidsmarkt. Dus het antwoord blijft me even schuldig, want dat kan ik nu wel geven. Maar daar hebben we 2 hele goede mensen voor uitgenodigd. Dus Lotte, bedankt. En Mees kan Blow die vragen stellen op Facebook. Mooi. Ondertussen hebben we hier, is aangeschoven. Vertel eens, Misha. Misha, hoe heet je ook weer van achternaam? Misha de Graaf. Misha de Graaf, welkom. Misha, hoe lang in jouw leven ben jij al bezig met robots? Nou, bijna 20 jaar, denk ik. En wat is jouw specialisatie? Vechtrobots. Ah, kijk eens aan. Dus we hadden net de killer robots, nu hebben we vechtrobots. Laten we eens even hier bij deze, want dat hebben jullie misschien wel kunnen zien, dit bakbeest beginnen. Hoe heet die? Deze heet pulverizer, dus vertaald verpulveraar. Juist. En wat kan pulveraar... Nou, ik kan het bijna al raden. Ja, wat kan die heel goed? Hij heeft een roterend wapen, als het ware een tol. En in de Robot Wars C noemen ze dat een spinner. Een spinner, ja? Dat is een vliegwiel. Die bouwt door heel hard rond te draaien kinetische energie op. En met de 2 wielen die aan de zijkant zitten, kan ik de robot bedienen. Dus die rijdt en kan op zijn eigen as draaien. En het idee is, die brengt dat wapen op snelheid, rijdt hem tegen de tegenstander aan en die krijgt een enorme beuk. Nou, we gaan eens even kijken hoe dat eruit ziet. U kent misschien al vroeger Robot Wars. We hebben even wat van je eigen opnames mee. Dus een klein beetje korrelig, maar maakt het wel duidelijk wat het is. Daar hebben we de pulverizer, hè? Ja. Ja. Hupsakee. En hier een paar andere, die zien we zo ook nog. Hup. Ja. Juist. Hop. Nou, dat ging er flink gewelddadig aan toe. Vertel eens, waar spelen, hoeveel mensen doen dit en waar kom jij met jouw battle robots overal over de wereld? Hoeveel mensen dit in totaal wereldwijd doen, dat weet ik niet. Wat schat je? Nou, honderden wel. Ja. Daar kom je denk ik wereldwijd wel aan. En je hebt verschillende gewichtsklasses. Die we net als eerste zagen, dat is de 100 kilogram klasse. Dat noemen ze de heavyweights. Het gewicht is inmiddels trouwens naar 110 opgeschroefd. Dus je kan ze nog zwaarder maken. Die hier vooraan staat, dat noemen we een featherweight. Vedergewicht, die is 13,6 kilo. Bedoel ik ook niet. Hoe heet een deze? veertje. Deze heet een vrij massief apparaat voor een featherweight. Ja, ik weet ook niet hoe die term is ontstaan, maar waarschijnlijk ten opzichte van die heavyweights is het natuurlijk aanzienlijk lichter. Deze heet presser. Dit is een presser, samendrukken. En die heeft een klauwwapen waar tussen ik de tegenstander probeer te pakken en dan drukt hij met hydraulische kracht die punt in de tegenstander en dan hoop je dat je iets vitaals raakt.
dat hij die tegenstander uitschakelt. Dan heb je ook nog een gewichtsklasse die vrij populair is en dat noemen ze de N2, dus de miergewichten, die zijn 150 gram. Dan heb je het echt over een robotje wat op je hand past. De principes zijn voor alle gewichtsklasses hetzelfde. En ja, in verschillende gewichtsklasses kan je dus wedstrijden doen. En ik hou me voornamelijk bezig met de zwaargewichten en met de lichtere gewichtsklassen. En wat is nou de kick hiervan? Is de kick de techniek of thuis op jouw zolderkamer zitten? Wat voor gemeens kan ik nu weer bedenken? Ja. Ik bedoel, eigenlijk is de vraag, hoe ziek persoon moet je zijn om deze sport te doen, Misja? Ja, ziek heeft ook een keerzijde, want wat je de andere aan wil doen, dat kan je zelf ook overkomen. En dat is ook weer de spanning. Wat is voor mij de drive om dit te doen? Ja, ik hou van slopen, absoluut. Ik ben ook een modelbouwer. Alleen als je een modelletje maakt en dat is klaar, dan is het klaar. Ik kan het laten zien, je kan ermee spelen, that's it. Als dit klaar is, begint het pas. En is het dan sterk genoeg? Zo nee, dan ga je weer doorontwikkelen. En ja, de tegenstanders ontwikkelen ook door. Je weet van tevoren niet helemaal wat je tegen gaat komen. Je hebt wel een idee van, vorige keer ben ik zoiets tegengekomen, dat ging niet goed. Wat kan ik veranderen zodat het nu wel goed gaat? En dat is eigenlijk de drive om hier mee bezig te zijn. En hij is natuurlijk op afstand bestuurbaar. Dus tijdens zo'n wedstrijd ben je in principe ook zelf aan het spelen. Ja, het zijn geen autonome robots. Daar ben ik heel blij mee trouwens dat ze niet autonoom zijn. Nee. En er zitten allerlei veiligheidseisen in de bouwvoorschriften. Mensen vragen wel eens, wat zijn de regels? Nou, de regels zijn beperkt tot het bouwen. Wat mag je maken, wat mag je toepassen? Maar één keer in de arena, als de deur dicht gaat, ja, dan moet je het maar zien te overleven. Dan er mogen ook geen mensen in die arena? Nee. De robots worden geactiveerd door er als het ware een soort sleutel in te steken. Die verbindt de stroomkring. Zonder die sleutel kan de robot absoluut niet werken. Dan heeft hij gewoon geen stroom. En de robot wordt in de arena gezet, dan gaat die sleutel erin en dan gaat de deur dicht. Juist. En dan pas eigenlijk een hele veilige sport. Ja, als je je aan die veiligheidsnormen houdt, dan is het... Hey Misja, hoe goed ben jij? Hebben we hier een wereldkampioen aan tafel? Of ben jij gevreesd? Word jij gevreesd in China? Of, Nou, wereldwijd helaas nog niet. Ik ben in een vergrijs verleden wel Nederlands kampioen geweest met de voorloper van die grote. Daar heb ik een kleinere variant van gebouwd. Daar heb ik ook een competitie mee gewonnen. Laat ik zeggen, in de regel verlies je vaker dan dat je wint. Oké. En ik heb wel, doordat ik Nederlands kampioen ben geweest, aan het Europees en het wereldkampioenschap in Engeland meegedaan, maar lag ik beide keer in de eerste ronde uit. Ach, kijk, ja. Nee, echt gevreesd wereldwijd nog niet. Hey, en we hebben het vanavond nu over van, moet je bang zijn voor robots, ja of nee? Dus ook aan jou de vraag, want jij weet wat de menselijke factor is. Jij bedenkt dingen om te verslaan, anderen doen dat weer. Het gaat keer op keer. Het moet slimmer, het moet sterker, het moet gemener, effectiever. Moeten we bang zijn voor robots in de toekomst, ja of nee? Deze robots niet, want die hebben het alleen maar op elkaar gemunt. En ze zijn niet autonoom. Er staat nog altijd iemand achter die de robot bedient. En in dit geval is het nagenoeg puur mechanisch en niet zozeer elektronisch. Dus nee. Deze niet? Andere robots wel? Nou ja, als ik zo de interview hiervoor gehoord heb tussen de twee heren. En ja, je gaat militaire technologieën zoals drones toepassen of robots die stel je programmeert een robot om iemand te vermoorden. Een mens kan op dat moment dat hij tegenover zijn doelwit staat al denken, dat gaan we niet doen. Een robot heeft die remming niet. Bang, ja, moeten we er bang voor zijn? Het zijn nog altijd de mensen die erachter staan. Ik ben banger voor mensen dan voor robots, laat ik het zo zeggen. Dat is een hele mooie afsluiter. Is er nog iemand die een vraag heeft aan Misja? Dat kan nu. Even kijken. Nee, helemaal goed. Misja, hartelijk bedankt. Graag We mogen gedaan. straks zeker nog wel even de robots komen bekijken. En we gaan weer naar Jamila. Bissou. Fantastisch. Nog 1 liedje. Ja, laatste liedje. Dit liedje is voor mijn dochter. Dat ze het niet in de hoofd moet halen om zo te worden. Even een checkje. Nicky heeft geen fuck te doen, de tv is ook
ook nog stuk. Ze wilde gaan werken bij de supermarkt, maar dat is niet gelukt. Dus Nicky doet haar Hermes aan, haar haren heel strak vast. Nicky maakt haar ogen zwart, ze kan nog heel lang door. Ze heeft pep gehad. En ze had de hele nacht. Ze staat regenstrak en ze voelt gelukkig niks. Wesley komt haar halen met zijn VW Turbo Golf. Ze gaan samen naar de tering, hakken ze volledig in het stof. En Nicky heeft een klote leven, dat heeft ze zelf gezegd. Met de anderen gaat het altijd goed, maar met Nicky gaat het altijd fucking slecht. En ze had de hele nacht. Ze staat regenstrak en ze voelt gelukkig niks. Nicky had de hele nacht. Ze staat regenstrak en ze voelt gelukkig niks. Nicky Geweldig, Bisou. Dankjewel. Dankjewel. En Jamila, wil je misschien je spullen een klein beetje naar achter zetten? Hebben we straks weer plek voor onze dancer. ging ik al doen, ik was nog cool aan het doen. Oh, sorry. Sorry, very cool. Weer inmiddels aangeschoven op de bank. En Lotte Vijver, keer wat haar Oerdien vraag. Nou kunnen we het hebben over jouw vraag over de arbeidsmarkt. Heren, zou u kort even willen voorstellen en wat uw functie is en wat je daar zo al doet? Even kort allebei, beginnen met u. Ik ben Robert Inklaar, econoom aan de Rijksuniversiteit Groningen. En van daaruit geïnteresseerd in inderdaad hoe bijvoorbeeld robots van invloed zijn op de arbeidsmarkt. Kijk eens aan. Mijn naam is Koert van Mensvoort en ik ben initiatiefnemer van Hubot.org. Het speculatieve uitzendbureau voor mensen en robots. En wat is jouw achtergrond? Kunstenaar, filosoof, technoloog. Beetje hybride. Een beetje hybride, ook al bijna ook een soort Android. En Jasmin, ik had begrepen, er is ook nog een vraag. Klopt dat? Ja, dat klopt. Er is een vraag, Jasmin. Er is zeker weten een vraag binnengekomen. De vraag komt van Sam de Roos. En wat hij eigenlijk vraagt is: zullen computers ooit creatief kunnen worden? Kunnen ze bijvoorbeeld later dingen uitvinden? Wat kunnen we daarvan verwachten van robots? Nou, dat lijkt me een goede vraag voor jou, Koert, zo meteen. Maar dan gaan we zo meteen even doen. Ja. Pakken we zo meteen mee. Pakken we Aasten mij. Hartelijk dank. Want we gaan eerst even kijken naar, want de vraag heeft al gesteld. Ja, en het is ook genoemd. Lodewijk Asscher had er vorig jaar nog, ging die een campagne over voeren, de voorman van de Partij van de Arbeid, over die banen die door robots zouden worden ingenomen. We zijn even de straat opgegaan en hebben mensen gevraagd of ze daar bang voor zijn. Meneer, bent u bang dat uw werk overgenomen gaat worden door een robot? Nee, absoluut niet. Nee. En waarom niet? Ik zit in het onderwijs en persoonlijk contact met studenten is heel erg belangrijk om iets te bereiken. En ik weet wel zeker dat robots dat niet kunnen vervangen. Nee, dat ken ik niet. Er komt van alles tegen hier in de grond. Dus dat wordt niks. Nee, lijkt me onmogelijk. Dat kan niet. Dat zou nooit kunnen. Ze zijn er al mee begonnen met de robot. Ik ben geopereerd met een robot. Een robot heeft toch beperkte mogelijkheden, denk ik. Beperkt denkvermogen. Een robot trilt niet en een mens wel, hè? Nee, ik weet zeker dat dat niet kan. Weet je, mijn hersenspinsels kan een robot niet overnemen. En ze kunnen heel veel, maar hoe ik werk, dat zou een robot niet kunnen doen. Bent u bang dat uw werk overgenomen wordt door een robot? Of ik bang ben? Nee. Nee, ben ik niet. En waarom niet? Nou, omdat ik werk doe waarbij mensen heel belangrijk zijn. Dus dat denk ik niet. En wat voor werk doe je? Ik werk op een klantenservice. Dat moet menselijk blijven.
denk ik. Ik denk dat de klanten dat fijn vinden. Mijn generatie zal niet meemaken dat de robot de mens overneemt. Daar ben ik wel van overtuigd. Robert, zitten al deze mensen in de ontkenningsfase? Iedereen zegt, nee hoor, mijn baan, nee, onmogelijk. Ik ben te intelligent, te uniek ervoor. Zie je het even zonnig als hun in? Nou, ik weet niet wat ze allemaal doen, maar ze zullen niet allemaal gelijk hebben. Nee. Nou, kijk, we hadden het eerder ook al over de robots in de zorg. En die konden goed de mensen aanvullen en de mensen versterken. Maar als je daarentegen gaat terugkijken naar een autofabriek 50 jaar geleden en die vergelijkt met nu, dan zie je nu nog nauwelijks mensen en allemaal robots. En dat gaat tijd kosten, dan moeten dingen opnieuw georganiseerd en opnieuw bedacht worden. Maar neem klantenservice. Computers kunnen steeds meer vragen van mensen die bellen al beantwoorden. En pas later dat je misschien een persoon aan de telefoon krijgt. Dus wat nu is, dat is misschien over 10 jaar heel anders. Interessant dat je de autofabriek noemt. Ja. Ik weet dat er een fabrikant, ik dacht Toyota, die uiteindelijk weer een deel van zijn robots heeft vervangen door mensen. Omdat toch blijkt dat ze blijkbaar robots hebben overschat. En dat voor bepaalde taken, dat mensen daar toch echt heel veel beter in zijn. Ja, plus het is ook nog zo dat die autofabrieken, zeker Ford is er ook beroemd om, die heeft de lopende band bedacht. Hè? En daar werden mensen eigenlijk ingezet als zijnde robots. Steeds repeterend, heel dom. Eigenlijk geestdodend werk moesten ze dan doen. Ja, en dat uiteindelijk wordt overgenomen door robots, dat vind ik alleen maar heerlijk. Dus eigenlijk werk wat al bedoeld was voor robots. In zekere dom zin. werk. Ja. Nee, en dat zeker. Het probleem is alleen, als jij 30 jaar dat werk hebt gedaan, dan voelt het niet als een verlossing als een robot dat voor jou overneemt. Nee, want jij moet dan veranderen en jij moet iets nieuws vinden. Omscholing, en dat is de grote bijscholing. vraag nu. Ja. Van, wat gaan we dan doen inderdaad? Voordat we daar naartoe zijn, toch even, Robert, welke beroepen lopen in Nederland gevaar? Nou, dat zijn inderdaad toch die repetitieve beroepen. En kijk, de autofabriek is dan inderdaad was er eentje, maar de magazijnmedewerkers, daar zie je dat er ook karretjes rondrijden die automatisch dingen van stellages pakken. En we hebben het over, ik noemde net al de callcenters. Er zijn al dat soort beroepen die programmatisch werken, waar in ieder geval een deel van is te programmeren. Dat kan je ook computers en robots laten doen. Zijn dat dan ook bijvoorbeeld beroepen die veelal door mensen met een lagere opleiding worden uitgevoerd? Zijn die het eerste de sjaak? Nou, je ziet dat het eerder de mensen die een beetje in het midden van de arbeidsmarkt zitten. Bijvoorbeeld de lagere, ik noem het wat, de schoonmaker of daar is het vaak veel moeilijker. Elke kamer is net weer anders. Elke klus is net weer anders. Het zijn met name de mensen die in de assemblage, in fabrieken, in de verwerking van gegevens, daar zitten een boel. Zie je nu al dat de werkgelegenheid het moeilijk heeft. Ja. Koert, jij zei al, je had een soort hypothetisch uitzendbureau voor mensen en robot geheten Hubot. Inderdaad. We kijken even naar een filmpje hoe dat er dan uitziet. En het is echt het wauwste filmpje van de avond. Hey, ik ben Kira. Sinds kort ben ik professioneel Shiva-therapeut. Vandaag ga ik een korte introductie geven op deze bijzondere, relatief nieuwe massagemethode. Uniek aan de Shiva-massage is dat ik in plaats van 2 armen 6 armen gebruik. Deze soft robotic armen voegen nieuwe mogelijkheden toe aan traditionele technieken en zijn erg effectief tijdens triggerpoint behandelingen, hoofd- en nektherapie en wervelkolommassage. De menselijke aanraking is natuurlijk heel belangrijk in fysiotherapie. Dat kan een machine nooit vervangen. Maar het is wel zo prettig dat ik voor het zware werk wat helpende handen heb. Wil je ook Shiva-therapeut worden? Bezoek dan onze website voor meer informatie over trainingen en vacatures.
Nou, Koert, ik kan niet wachten. Nee, ja, Kira heeft het heel mooi uitgelegd. Hè? Ik wil ook wel met 6 handen tegelijk gemasseerd. Ja, wat dit laat zien is dat, want in fysiotherapie, die menselijke aanraking, dat moet je niet willen vervangen. Ik hoor het ook vaak in de zorg, dat bleek ook wel uit het gesprek. Het is een combinatie van mensen met robots. Niet tegen de robot, maar met de robot. Ja, en als dan die extra armen het zware werk kunnen doen en dat ook een betere ervaring is voor de klant, ja, dan is dat gewoon eigenlijk een droom. Waar viel bij jou het kwartje dat je dacht van, er is mij te veel praat over, het is of een robot of een mens. Waar viel het kwartje dat je dacht, hier wil ik iets mee gaan doen? Ja, ik zie eigenlijk robots als een nieuwe diersoort. Die we dan zelf hebben gemaakt, maar ook niet helemaal controleren. En we hebben het vaak over de mens tegen de machine. Wie kan er beter schaken? Wie is dus steeds die wedstrijd. Maar we organiseren ook geen wedstrijden tussen mensen en paarden om te kijken wie er harder kan rennen. Een paard kan harder rennen dan mensen. Maar mensen kunnen andere dingen. En een mens op een paard, dat is iets heel nieuws. Dat is interessant. Dus een mens met een robot, dat levert ook hele nieuwe mogelijkheden op. En er is ontzettend veel verbeelding nodig om dat voor te stellen. Want er komt een wereld op ons af die er nu nog niet is. En de jeugd die nu op school zit en wordt opgeleid voor een baan straks. Ja, men wordt opgeleid voor banen die nu nog niet bestaan. En ik wil dus die banen nu al gaan bedenken en tastbaar maken en het gesprek erover hebben. Maar hoe kunnen we dan eigenlijk het onderwijs... dit is een voorbeeld, maar je kan natuurlijk nooit de arbeidsmarkt van over 20 jaar helemaal voorspellen. Nee, je gaat het niet kunnen voorspellen. Nee. Dus je kunt misschien wel bepaalde bewegingen zien. Dus het repetitieve, eigenlijk machinale werk wat we doen, dat wordt heel makkelijk te vervangen. Dus ik denk dat je ook, als je nu jong bent en denkt, wat wordt straks mijn beroep? Ja, probeer iets te vinden waarvan je denkt, dat gaat een machine niet kunnen. Gaan we in de toekomst allemaal moeten samenwerken met robots? Of robots als collega's hebben? Hoe zie jij dat? Ja, ik denk dat het voorbeeld van de fysiotherapeut is heel letterlijk vergroeid met de robot. Maar het is inderdaad samenwerken. Wat kan de robot, wat kan de machine goed en wat kan ik goed? En dan worden het juist dingen als menselijke empathie bijvoorbeeld. Als je kijkt in de zorg, als ik ziek ben, dan voel ik me kwetsbaar. En dan wil ik een mens hebben die zich in mij kan verplaatsen en die empathisch is naar mij. Ja, dat is toch net even wat anders dan dat zeehondje. Ja. Dus juist voor dat menselijke empathie, verbeelding, creativiteit, daar blijft heel veel over, denk ik, wat wij kunnen doen. Robert, voor we naar jouw reactie gaan, we hebben hier een vraag uit de zaal. Wie ben jij en wat is uw vraag? Mijn naam is Sipko Veenstra en mijn vraag is, mensen die nou... Even het Nederlands, Sipko, want deze lieve mannen spreken geen Fries. Sorry. En ze hebben nog geen vertaalrobot in het oor. Mensen die nu buiten de boot vallen van het arbeidsproces doordat robotten het werk overnemen, die zou je toch ook een basisinkomen kunnen geven en op die manier creatief laten zijn zonder de druk van moeten presteren. Goed, ja, op zich eerder een suggestie dan een vraag, denk ik. Maar bedankt voor deze suggestie. En dan toch even terug, we komen zo bij je. Dan komt Marianne naar je toe. Robert, Koert zegt van, het is en ik zie de toekomst zonnig tegemoet. En er komen allerlei nieuwe combinaties. En zie jij het net zo zonnig in? Nou ja, we hebben dat natuurlijk de laatste 10, 20, 30 jaar ook al wel gezien, dit soort dingen. De mens met smartphone kan veel beter zijn weg vinden dan de mens zonder smartphone. Tenminste, als je niet uit Leeuwarden komt en hier naartoe moet komen, dan helpt dat. En op dezelfde manier helpt ook al heel veel jaren de computer om dingen te typen enzovoort. Dus we zien inderdaad dat er veel beroepen zijn die sterker worden door computers, door robots. Maar dat is dus inderdaad niet iedereen. En de vraag is dus van hoe de mensen waar er zullen taken en er zullen banen verdwijnen en vervangen worden. Ja, hoeveel mensen zal het ongeveer gaan, denk je? Wat voor percentage van de arbeidsmarkt zullen buiten de boot vallen op korte termijn? Nou, op korte termijn zijn dat geen enorme getallen. De meest pessimistische voorspellingen, zeg maar, die zeggen van nou de 40% van de banen staat op de tocht. En dat is 40% van de zaal, ja? Ja, maar ik denk niet dat dat zo is. Want en noem dan eens een getal waar jij denkt.
Moeilijk voor een wetenschapper gokken. Nee, ik ga geen getal noemen. Maar in ieder geval geen 40%. Dus maar neem bijvoorbeeld... als je gaat kijken voor wat deed een secretaresse 10, 20 jaar geleden. Dat was kopiëren, dat was brieven typen. Dat was een heleboel repetitief werk. Er zijn nu in de meeste organisaties minder secretaresses, maar ze doen ook minder repetitief werk. Nou, volgens mij agenda's beheren is nog even repetitief. Maar nee, ik begrijp waar je heen wilt. We gaan nog even naar een laatste vraag hier. Ja, ik had eigenlijk deze vraag. Jullie zien robots als bijvoorbeeld dieren of als iets vervangends voor de mens of iets dergelijks. Maar in feite is een robot gewoon, zoals ook Isaac Asimov ooit heeft gezegd, een stuk gereedschap. Net als bijvoorbeeld een koffiezetapparaat, je koffie maakt. Zo heb je een robot, die maakt ook dingen of die doet ook andere dingen. En dan denk ik gewoon van, wanneer we niet begrijpen dat een robot een stuk gereedschap is, een gereedschap als verlengde van een mens, komen we natuurlijk nooit tot de conclusie van, waar is een robot geschikt voor? Aha, en zolang dus, we dat niet zien... Dus hebben wij vanavond, zeg je eigenlijk een beetje te veel de robot mythisch gemaakt? Hebben we... Absoluut. Absoluut. Oké. Ja, ik ben het er wel deels mee eens. Maar ik zou ook dan nog iets willen zeggen over gereedschap. Omdat gereedschap is inderdaad een verlengstuk van onszelf. Maar het verandert ons ook. Hè, als ik een hamer heb en een spijker, dan denk ik daarmee ga ik op een gegeven moment alles doen. Dus die tools die zijn ook niet neutraal. En wij ontwerpen onze tools en daarna ontwerpen die tools ons. Dus het is een co-evolutie. Hè? Dat is een moeilijk woord, maar dat is net als de bloemen en de bijen. Die zijn ook geco-evolueerd. Wie was er eerst? Ja, de bijen of de bloemen. De bijen helpen de bloemen om zich voor te planten. Door de pollen te verspreiden. Ja, en wij helpen ook die technologie om zich te verspreiden. En we zitten in zo'n soort relatie waarin we uiteindelijk zelf ook zullen veranderen. Dus dat is wel wat er op het spel staat. En het is een groot verhaal. Ja, nee, maar om daarop aan te vullen. Kijk, als je niet erover nadenkt hoe jouw samenleving eruit ziet als dit soort gereedschappen meer capabel worden. Dat heeft consequenties voor hoe je bijvoorbeeld je onderwijs doet. Voor wat voor soort beroepen je opleidt. Dus als je daar nu niet over nadenkt, dan zullen er straks mensen spijt van hebben. Het is eigenlijk een gedeelde verantwoordelijkheid van ons allemaal. Ja. Nou jongens, dat betekent veel werk aan de winkel. We gaan afsluiten. We kunnen straks nog even doorkletsen. Jullie ook, met onze gasten. Ik wou jullie allemaal even hartelijk bedanken voor jullie aanwezigheid. Geef deze gasten ook nog een hartelijk applaus. Je ziet ook, onze andere gasten zitten nog daar. Paro, de zeehond, is ook nog daar. Als je hem nog niet hebt aangeraakt, dan kan dat ook nog. Meestal op Facebook, hartelijk bedankt. Like uw site ook even, of uw pagina, Iepen Up. Je hoort even een Tom Kom Heeg. En we gaan afsluiten met Harry de Robot, a.k.a. Harry Anacotta. Zullen we deze nog eventjes, is misschien even iemand die deze weg kan halen, want deze staat een beetje, een stagehand. En dan gaan we nog één keer kijken naar The Human Robot. Binnenkort weer te zien in het nieuwe RTL-programma. Hoe heet het ook alweer? Time to Dance met zijn crew Avant-Garde. Blijf ze aanmoedigen en sms'jes sturen, zodat ze mogen winnen. Als je klaar bent, take it away. Applaus!
Applaus. Dit was Iedereen, tot de volgende keer. En Sietse van Essen, take it away. De DJ blijft nog even, blijft nog lekker hangen en neem een drankje en bedankt. En ont oren wieken.